Mensen, het is 27 juli 2007. We staan op het punt om naar Hazeldonk te vertrekken. En de rest is daar al. Spannend. Waar is Roel? Zijn we wel iets achter. Hoe voel je je, Roel? Ik voel kloten. Ja, echt? Ja. Maar heb je er wel zin in, een beetje? Tuurlijk, we zien het. Oké, gelukkig. bloedneus heeft goede kaart. Ik zie het aan zijn knippering in zijn ogen.
Oeh, er komt meer bloed uit. Dat is een goed teken.